Prima. Ja, tot volgende week. Heeft u alsjeblieft even tijd voor een spoedgeval? Ik kom mijn excuus aanbieden voor mijn jaloerse gedrag. Geaccepteerd. Denkt u dat ik daar vanaf kan komen, van die jaloerse buien? Misschien moeten we eerst maar eens uitzoeken waar die jaloezie vandaan komt. Ik heb wel een vermoeden. Het is de schuld van mijn vrouw. Ze is namelijk geweldig, mooi, lief, intelligent en aantrekkelijk. En dat maakt me wel eens onzeker. Waarom? Omdat ik zoveel van haar hou, dat ik daar soms bang van word. Bent u bang niet goed genoeg te zijn voor uw vrouw? Niemand is goed genoeg voor mijn vrouw. U heeft duidelijk last van een negatief zelfbeeld. Ik begrijp daar eerlijk gezegd helemaal niets van. Ik weet zeker dat uw vrouw heel veel van u houdt. Hm? Dat ze dolblij is om elke morgen naast u wakker te worden. Hm. En dat ze niemand anders zou willen. Nooit. Ik ben echt dolgelukkig met jou.